Goeiedag en welkom bij een nieuwe aflevering van Q-Time. Zoals u weet, ten tijde van de uitbraak van de coronapandemie waren er een heleboel Surinamers in verschillende delen van de wereld. Vandaag in deze aflevering praten wij met één jonge Surinaamse man, Chaim Clydesdale, die op het moment van de uitbraak in New York zat. Hij heeft vanaf toen een heleboel avonturen meegemaakt, totdat hij nu in quarantaine weer veilig thuis is. We babbelen met Chaim om te kijken hoe de afgelopen weken hem zijn afgegaan. What we need is a little Q-time. Goedemiddag, Chaim. Hoe gaat het met jou? Ja. Jij bent... het gaat. Een beetje druk, maar het gaat goed. Jij bent in overheidsquarantaine in Suriname, hè? Dat klopt. Ja, oké. Die situatie hebben we nog niet gehad in Q-Time. Vertel, waar was jij tijdens de uitbraak van corona? Hoe lang heb je daar gezeten? Hoe lang ben je al terug? Hoe ervaar je het? 100.000 vragen. Laten we beginnen met het begin. Nou, het is eigenlijk een heel lang verhaal, maar ik zal het dan samengevat uitleggen. Oké. We zijn naar New York gegaan als een vakantie. Uiteindelijk is het een nachtmerrie geworden, maar goed. We zijn naar New York gegaan. Wie is precies de eerste week nog. Oh, sorry. Mijn partner en ik. Oké, leuk. Met z'n tweeën. Gezellig. En jullie gingen eigenlijk gewoon met vakantie? Precies. Okay. Precies. Maar om eerlijk te zijn, hebben we precies een weken kunnen genieten. Want we zouden ongeveer 2 weken daar blijven. 2 weken nog, volgens mij nog een paar dagen. Ja. Dus we precies een weekje kunnen genieten. En daarna begon het al met een aantal positieve cases in New York. Maar het was nog niet zo erg. Dus we waren nog wel op straat. Maar daarna, letterlijk gewoon binnen een dag, was het in de bijna 1000 cases. Dus we hadden toen afgesproken van, weet je, we gaan niet meer op straat. Als we nog spullen willen kopen, dan doen we het gewoon allemaal online. Dus we hebben dan eigenlijk een weekje, als het ware zelf quarantaine in New York gezeten. En toen begon het, want we zouden precies 3 dagen van tevoren kregen we een melding, Suriname gaat in lockdown, in luchtruim. Luchtruim, ja. Dus het was voor ons echt even spannend, om het zo te zeggen. Ja. We konden geen kant op. En we moesten heen en weer mailen met de ambassade, maar toen was er nog niet duidelijk wie we moesten contacten. Dus wij hebben zelf onderzocht naar wie we konden contacten. Dus we hadden een aantal nummers gevonden van de ambassade in Washington, ambassade in New York. We hebben allemaal gebeld. Uiteindelijk nam die van de ambassade van New York op en had ze ons instructies gegeven van mailafgegevens, etc. Ze hadden ons geadviseerd, gaan jullie naar Florida. Want van daaruit alleen gaan wij vliegen naar Suriname. Dat was toen gezegd. Maar we hebben niemand in Florida eigenlijk die op de hoogte was, dus zouden kunnen komen of noem maar op. Dus gelukkig een tante van mijn vriendin die zegt van, hey, jullie kunnen daar wel gewoon even bij ons komen. Dus na ons zelfquarantaine in New York zijn we naar Fort Myers gegaan in Florida. Daar aangekomen hadden we weer zo'n zelfquarantaine, want daar zou ook een lockdown, magieverplichte lockdown. Met geadviseerd. Dus ja, het zijn ouderen, dus ze bleven ook echt thuis. Dus wij bleven dan ook echt thuis. En daar waren we ongeveer 2 weken zo. Dus in totaal zijn we 3 weken in zelfquarantaine, om het zo te zeggen. Weer heen en weer. Op het moment waarop je uit New York weggaat, dan moet je eigenlijk die quarantaine weer helemaal opnieuw beginnen, hè? Eigenlijk. In principe wel. Ja, toch? Ja, want New York was toen echt een hotspot. Ja. Ja. Het was een hotspot van een hotspot, want Amerika werd toen een hotspot. Dus, Oké. Maar hoe heb je New York ervaren? Jullie hebben tenminste 1 weekje wel genoten van New York, neem ik aan. Hoop ik voor jullie. Ja, zeker weten. We hebben wel genoten. We hebben een aantal dingen gezien. We hebben echt heel veel gedaan in onze eerste week. Gelukkig ook. Ja, oké. Maar jullie hebben het echt ook gewoon meegemaakt hoe het eigenlijk dag bij dag grimmiger werd. Ja. We hebben ook een paar situaties meegemaakt die je alleen in films ziet. Waar
In het vliegtuig zaten we schuins tegenover een koppel. Iets oudere kerels. En een Chinees achter hem moest hoesten. Of hij nieste. Ja. Die man was zo paniekerig. Hij is omgedraaid. En hij begon die Chinees bijna te schreeuwen van... Ben je ziek? Dus voor ons is het echt een van boy. Is het al zo erg. Want dit soort dingen zie je meestal in een film. Ja. Weet je, dat is zo paniekerig en dus we hebben het echt live meegemaakt. En Chinees was echt zo van, huh? Wat is er aan de hand? Ik moest niezen. Dus het was echt grappig. Ook in een metro in New York had je precies hetzelfde. Die social distancing begon men toen... te introduceren. Ja, men begon zich aan de regels. Ja. En men noemt het altijd een beetje... gaat altijd een beetje te ver. Dus ze deden het niet echt volgens de regels, maar ze deden het de regels wat zij denken dat goed is. Dus het was in het begin was het echt... beetje was erg, maar je moest... Ja. Ja. Maar goed, jullie waren toen in Fort Myers en toen al 2 weken. En dan? Want ja, Fort Myers is maar een halve stap dichter bij je huis. Maar nog niet onderweg. Ja, dus, zeker weten niet. Dus we waren in Fort Myers, weer heen en weer mailen. Intussen hadden we al zeker wat 5 formulieren moeten invullen. Ik weet met God wel niet waarom we zoveel formulieren moesten invullen. Maar ja, we waren al zeker bezig met onze 5e. En wat was er toen? En toen kregen we een call van SLM van ja, jullie hebben een Copa Airline ticket, want we waren met Copa Airline gegaan naar daar. Jullie moeten dan een ticket kopen om terug te gaan. Dus we waren van oké, kan gebeuren. Ja. Maar gelukkig was er niet meer informatie daarover. Mensen spraken er niet meer eens over, dus we vroegen ook gewoon niets meer. We gingen gewoon maar met de flow mee. Ze zeiden toen van oké, weet je wat, kom liever naar Miami. We hebben een hotel daar. Het wordt bekostigd door de overheid. En ja, dus toen zeiden van oké, prima, we gaan dan maar naar daar. Het is 3 uurtjes rijden. Gelukkig de neef van mijn vriendin, die was willing om ons naar daar te brengen. Ook al was er eigenlijk een soort van lockdown al daar in place. Toch heeft het voor ons gedaan, een 3 uurtjes rit naar Miami, het hotel. En daar aangekomen was eigenlijk een ander chapter. Oké. Ja, dat is eigenlijk een ander chapter. Dus chapter 3 nu. We zijn nu in Miami, Spring Hill Suites Hotel. Nog 10 minuutjes zo van de airport. En daar waren we ongeveer 3 weken, 3 tot 4 weken. Ook weer een soort van quarantaine, want daar valt helemaal niets te doen. Je bent de hele dag in een kamer. Je hebt bijna geen geld dat je wilt uitgeven aan voeding en noem maar op. Dus het was eigenlijk 3-4 weken killing, om het zo te zeggen. Het was niet prettig. Dat daar was niet prettig. Ja, oké, maar ja, dan vraag je af. Had je in New York moeten blijven met 1000 doden per dag? In Fort Myers, bij andere mensen in huis. Dus dat is natuurlijk ook niet prettig. Dus ja, nou, dan is het enige wat overblijft is romantisch doen in Miami met je vriendin. Ja. Doen alsof jullie aan het begin van jullie relatie zijn. En volgens mij, we zijn bijna 10 jaar samen. Ja. We hebben nog nooit zo lang met elkaar samen gezeten. Nooit zoveel tijd met elkaar, dat is toch geweldig? Nou weten we dat het kan. Nou weten we zeker dat als jullie op leeftijd zijn, met pensioen gaan, en jullie dan de hele dag met elkaar moeten zijn, dat jullie het wel redden. Dat weten jullie nu. Ja, klopt. Maar goed, dat was dus 3 weken Miami, dat was dus een drama, want daar gingen jullie helemaal niet op straat. We deden het in het begin, ja? een beetje trimmen, want we zijn best fanatiek wat fitness betreft. Ja. Dus we konden wel nog een beetje trimmen. We moesten wel even op straat een water kopen, want voeding en drank dat we kregen van het hotel en de overheid, met al die policies, was bijna niets. Dus we moesten wel even drinken kopen, met snacks, voeding af en toe. Ja. Maar daarna aan de rule van ja, nu is het verplicht met mondkapjes te lopen op straat. We hebben niet zoveel mondkapjes.
toevallig 3 mondkapjes gehad van haar tante toen we uit Fort Myers kwamen. Maar dat is dan niet genoeg als je wilt gaan trimmen buiten. Ja. Dus ja, dat was op ons lijstje nu. Trimmen buiten. Dus we waren nu nog meer, nog langer binnen. Ja. Oké. Oh, precies. Nou, dan Dus, wordt het dat maar. hebben we ook Trimmen op ons je plek mee- in je kamer, dan wordt het dan. Ja, klopt. Maar dan begint je kamer nu ook een beetje boeken te ruiken. Dus dat was niet de bedoeling. Ik kan me voorstellen, maar goed, dat was 3 weken. Gelukkig lach je nu erom. Dat was 3 weken Miami en toen terug Ja. naar huis en nu toch nog in quarantaine thuis voor 2 weken. En nu weer 2 weken in Mooi, quarantaine. Klopt. 2020 is, heeft quarantaine written all over it. Zeker weten. Ik heb een vakantie nodig van Ik een kan me vakantie. Echt voorstellen, waar. maar hoe is de quarantaine in Suriname? De reis is allemaal voorspoedig verlopen, alles ging goed? Oké. De reis was werkelijk, dat was gewoon voorspoedig verlopen. Aangekomen. Het was, ik wil niet zeggen lange beren. Het was georganiseerd, maar het kon misschien sneller. Maar ja, wie ben ik? Ik weet niet precies wat de afspraken zijn met ja, precies. Dus ik vond het wel georganiseerd, maar misschien toch wel ietsjes te lang duren voordat want we waren ongeveer 8:30 aangekomen en we waren rond 1 uur in het hotel. Oké. Dus ja, dat waren mijn ervaringen tot dan. Maar in het hotel zelf, het Leeuwenhotel, dat is wel minder. De voorzieningen, dus zeg maar de schoonmaakspullen, etc. Die dingen zijn er wel, maar voeding is eigenlijk minder dan wat ik zelf kreeg in het hotel in Miami. Oké. Dus dat valt Dat wel is te wel wensen. tegen, ja, dat valt wel tegen. En zeker als je Surinamer bent, dan verwacht je wel dat het bordje eten wel een beetje meer als die van huis gaat smaken, hè? Zeker weten, ja. zeker weten. Dus de allereerste portie was geweldig, want al die kruiden die je heel lang niet hebt gegeten, dus ik vond het een van mijn lekkerste die ik ooit heb gegeten. Terwijl dat zeker niet waar is, maar dan moet je het na lang weer eten. Oh my god, nee, ik kan me voorstellen. Maar goed, het einde is nu bijna in zicht. Hoe lang moet je nog in quarantaine zitten? Donderdag 21 mei mogen we eruit, Oké. dus een week en nog Dus een je paar bent een beetje dagen aan het afvinken in je hoofd. Ja, Oké. zeker weten. Wat Zeker is de belangrijkste boodschap die jij uit deze periode als les meeneemt? Nou, in principe we zijn als mens toch niet voorbereid op alles. Kijk maar naar Amerika, één geweldig groot land. Ze hebben alle middelen om noem maar op te doen. En kijk wat ze met ze doen. Alle andere landen eigenlijk, bijna de hele wereld. Dus je denkt dat je in controle bent, maar je hebt toch echt niet alles in handen. Dat heb ik ook opgemerkt. Misschien wisten anderen het al, maar dat is mijn ervaring Ja, wat eigenlijk. gaat er veranderen in jouw leven na deze periode, na deze ervaring? In principe niets Nee, je bijzonders. gaat gewoon op Hangt er dezelfde vanaf. manier door. Op dezelfde manier. En natuurlijk zou je wel iets voorzichtiger zijn met, hoe moet ik het zeggen? Nee, dit is niet de De social contacten, distancing, maar gewoon en de zelf. manier waarop je met mensen omgaat als je ze tegenkomt. Ja, we houden ervan om handjes te schudden wanneer we elkaar zien en noemen. Het is niet geen probleem, maar je denkt er toch wel even anders over na nu. Ja, ik begrijp het. Nou, in ieder geval, Chaim, je smilt nog. Ik zie je af en toe kijken naar je vriendin, dus zwaai ook voor haar. Zij wil waarschijnlijk niet in beeld komen, maar in ieder geval, je zal de groeten overbrengen. Ik denk dat jullie in ieder geval samen sterker hieruit gekomen zijn en nadat jullie weer lekker in jullie eigen huis zijn, hopelijk toch wel met een smile kunnen terugkijken naar dit avontuur. Want je hebt het wel een nachtmerrie genoemd aan het begin. Ik weet niet of je dat weet. Ik heb het woord wel onthouden. Ja. Nee, ik noem het nog eens een nachtmerrie. Welk deel was het ergste deel van de nachtmerrie? Eigenlijk dat je gewoon niet meer kan doen wat je normaliter zou doen. Dus Wegvallen van het je aanpassen vrijheid eigenlijk. het aanpassen gewoon. Precies. Ja, je vrijheid. Vrijheid. En ik ben best bewegelijk. En dit heb ik voor het eerst eigenlijk meegemaakt.
dat je gewoon niet kan doen wat je graag wilt doen. Dus dat was voor mij het ergste. Vooral in het hotel in Miami. Hier heb je nog meerdere mensen om je heen die je vaker ziet. In het hotel zie je elkaar bijna niet. Kijk, ik zie mijn vrienden wel. Maar we praten 24 uur. Dus, ja, ik weet het. Nou, in ieder geval, ik ben blij dat jullie veilig thuis zijn. Ga ervan uit dat jullie inderdaad niet ziek zijn. Ja. Dus dat zijn toch wel 2 belangrijke gegevens. Het duurt nog maar een paar dagen. Ik zou zeggen, zet hem op. En neem inderdaad de lessen mee en geef ze ook inderdaad over aan de mensen die je spreekt na deze periode. Is goed. Dankjewel. En tot gauw ergens in Suriname. Dank je voor de interview. Ja, is goed. Zeker. Bye. Bye. What we need is a little Q-time. Onze 10 minuten waren niet genoeg om het hele verhaal van Chaim te vertellen. En ook alle vragen die er natuurlijk nog zijn van hoe het daar was en hoe hij het heeft beleefd. Maar misschien komt u hem tegen in de straten van Paramaribo en dan kunt u het zelf van hem vragen. En hopelijk kunnen we daarna, na deze Q-time, de quarantainetijd, bij hem is dat letterlijk hartelijk met elkaar lachen en de avonturen delen die we met z'n allen hebben meegemaakt in deze periode. Bedankt voor het willen kijken naar deze aflevering van Q-time. Tot de volgende keer. Als u iets te sharen heeft met ons of iets te vertellen heeft, maak dan contact en misschien bent u de volgende keer onze gast. Goeiedag. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.